Waarom zingen atheïsten en humanisten eigenlijk niets bij begrafenissen en huwelijken? We lezen uit Licht van Koot van Duisburg en Zingen van Huub Oosterhuis. Er is iets geks aan de hand. Mensen zingen voortdurend. Gelovig en ongelovig. Pop, rock, country, heavy metal, R&B, noem het maar op. En mensen, ook niet religieuze mensen, zingen vaak samen. Rond een kampvuur, tijdens een voetbalwedstrijd of een verjaardag. Maar bij huwelijken en begrafenissen valt het bij atheïsten en humanisten opeens stil. De reden daarvoor is, denk ik, heel simpel. Er zijn nou eenmaal niet zoveel algemeen bekende, seculiere, ongelovige liederen die iedereen worden aangeleerd. Bij kerken is dat natuurlijk anders. Voor elke gelegenheid is er wel een bijpassend lied. Of je nou gelooft of niet, ze zijn soms heerlijk om mee te zingen. U zij de glorie of in excelsis Deo. Vaak zijn die melodieën regelrechte hits. Sommige mensen gaan zelfs naar de kerk alleen maar voor dat samenzingen. Het lucht op, het is inspirerend. Er zijn de laatste jaren ook veel nieuwe teksten bijgekomen. Bijvoorbeeld van de populaire schrijver Huub Oosterhuis. Zijn teksten zijn zo populair omdat ze wat minder over de oude dogma's gaan van de kerk. En daardoor herkennen gematigde en vrijzinnige christenen zich daarin. Niet steeds dat gerefereer aan een god die je niet kent, maar bijvoorbeeld spreken over het wonder van het ochtends wakker worden. Licht dat mij aanstoot in de morgen. Dat is prachtig lied. Zijn liederen werden zelfs zo populair dat de Rooms-Katholieke Kerk argwanend werd. Ze verbood in 2010 een aantal liederen in haar kerk. Bijvoorbeeld dit lied wat ik daarnet zong. Omdat God er niet voldoende in voorkwam, was de reden. Dus even stilstaan hierbij. Hè. De Rooms-Katholieke Kerk verbood anno 2010 het zingen van een lied. Moet niet gekker worden. Gelukkig trekken mensen zich er ook heel weinig van aan. En inmiddels is er ook nog een nieuw werkje uitgekomen. Dit boekje. Op initiatief van de zeer vrijzinnige remonstranten heeft tekstschrijver Koot van Duisburg bekende nummers, popnummers, maar ook zeer bekende religieuze liederen omgetaald tot seculiere teksten. Een liedboek dus voor mensen die niet streng of niet meer geloven. Er wordt in het voorwoord geschreven: het zou voor iedereen jammer zijn wanneer door het ontbreken van geschikte teksten oude en bekende melodieën onzingbaar worden en verloren gaan, terwijl de muziek nog altijd de harten beroert. Dat is een goed initiatief. Misschien is dit je smaak niet, maar het is goed om ook seculiere en humanistische handvaten in het leven te hebben of te ontwikkelen en te koesteren. Het is zonde eigenlijk dat een club als het Humanistisch Verbond daar eigenlijk zo weinig werk van maakt. Puntje voor hen. Huub Oosterhuis en dit boekje van Koot van Duisburg. Ik wens u veel vrijzingen toe en een vrijzinnige week.